Ja, ik hou van die muziek. We draaien het thuis veel. Vindt uw vrouw het ook leuk? Ja hoor. Ja, mevrouw is... Mevrouw is er nog gekker op dan ik. En dan zaterdags dan komt mijn dochter... met de kleinkinderen. En dan gaan we het stoeien in de tuin. Dan gooi ze open ondersteboven. En dan zeg ik, ze mogen nooit uit de planten komen, want ik bestorf de planten. Ik heb een mooie rozenstraak. Links staat een witte, rechts staat een rode. Ja, ik verzorg zelf mijn planten. Mijn vrouw houdt van planten. Ze is altijd mooi. Ze is altijd mooi. Als ze zaterdags komen, komen ze met de trein uit Haarlem. Ik ben altijd weer verdrietig als ze weggaan. Die kinderen, het mooiste wat ik heb. Als ik met die kleinkinderen stoei in het gras. Ziet u ze vaak? Ah, ze komen elke week. Elke week. Ah, ze vechten wel eens in de tuin natuurlijk. Maar dat hoort erbij. Ja. Als ze dan weggaan, dan breng ik ze terug. Eten we nog wat bij de Chinees. En dan gaan ze weer terug naar Den Haag. Ja. Het is voor mij mooi. Ja, het vult mijn leven. Ja. Ja, mens. Moet een beetje huiselijkheid hebben. Dat houdt me recht. Als oude kerel. Je moet natuurlijk wel een houvast hebben. Corrie, je moet weer zingen. U wordt geroepen. Ik moet gaan. Fijn dat ik u heb ontmoet. Ik hoop dat ik u nog eens een keer weer zie. Oude leugenaar. Dat ben je, Dirk. Wat maakt het allemaal uit?